Binnen het ministerie van regionale ontwikkeling zijn er enkele veranderingen op komst. Radio Boskopo gaat commercieel opereren. Nyonkombe, het doorgangshuis voor binnenlandbewoners, wordt verzelfstandigd. En het ambtenarenapparaat op het ministerie zal teruggebracht worden. Daarom wil minister Edgar Diekan het pand aan de Van Rooseveltkade verkopen. Door de personeelgroei van het ministerie voldoet het gebouw niet meer aan de eisen van tijd, zegt de bewindsman. Behalve dat het gebouw niet meer voldoet, steekt het af in het uitgaand centrum. Minister Diekan zegt dat er al lang met de gedachte werd gespeeld om een ander pand op te zetten. Hij wil liever vandaag dan morgen een nieuw onderkomen. Zoals een bekende Chinees spreekwoord zegt, dat het beste om iets te doen was 20 jaar geleden. Maar de eerstvolgende is om het vandaag te doen. En dus hebben we gezegd, laten we het niet meer uitstellen, je moet beginnen. We hebben toen direct een werkgroep binnen het ministerie ingesteld, die alle informatie voor ons heeft verzameld en het voorwerk heeft gedaan. Informatie verzamelen in die zin van wat we hebben, alle documenten. Ook adviezen opvragen bij de relevante instanties hoe daarmee om te gaan. Al die informatie is toen aan mij overgedragen. En we hebben toen een traject uitgezet waarbij we toch wel nu in de fase zitten van toestemming van de Raad van Ministers. Daarna gaan we dus openbaar voor mensen die belangstelling hebben om toch wel zich in te schrijven om een bod te doen. En de bedoeling is dat we zo min mogelijk middelen van de overheid willen aanwenden om over een nieuw pand te kunnen beschikken. Voor het opzetten van het nieuw gebouw is er een periode van 3 jaar uitgetrokken. De bewindsman ging ook in op de veranderingen met betrekking tot de Radio Boskopo. De doelstellingen bij de regionale radio blijven hetzelfde, ondanks dat het station commercieel wordt. Ik denk dat iedereen in dit land recht heeft om ook middels simpel de radio aanmaken en afstemmen op de frequentie om ernaar te luisteren. Het concept vanaf het begin geven we juist daarmee meer inhoud. Dat de mens, de Surinamer, waar die zich ook mag bevinden op ons grondgebied, recht heeft op first-hand adequate informatie. Vandaar dat we niet alleen dat deel van verzelfstandiging, zodat het station beter en efficiënter kan functioneren, maar ook dat deel van de equipment gaan we ter hand nemen, zodat we een landelijke reikwijkte hebben. We hebben ook gedacht aan de districten die hun identiteit zeker willen behouden, maar ook de ruimte krijgen met een speciaal programma genaamd District Tory. Dus in de gelegenheid zal worden gesteld om wekelijks de actuele zaken in een bepaald district de revue te laten passeren. Aldus minister Edgar Diekan van RO spraken hem vanmiddag in het Frank Esset gebouw naar aanleiding van de veranderingen die op komst zijn binnen zijn ministerie.